Grote afvalhoop in Brukske. Voedselbank heeft wachtlijst. Het is vandaag 16 juli, dit is het Pelemaasjournaal. Een flinke berg afval heeft zich opgehoopt bij de papiercontainer van tafeltennisvereniging Red Stars. Buurtbewoners en de vereniging zijn niet blij met de puinhoop. Tafeltennisvereniging Red Stars heeft een papiercontainer naast het clubgebouw staan. Hier kan al het papier in worden gegooid. Een inkomstenbron voor de vereniging. Maar het laatste jaar dumpen ook steeds meer mensen ander soort afval. Ondertussen is er een grote hoop ontstaan met onder andere schoenen, speelgoed en zelfs kleding. De buurtbewoners zijn absoluut niet blij met de rotzooi. Ik kom hier geregeld langs, iedere dag bijna met de hondjes uitlaten. Ik vind het een grote puinhoop, even ongenuanceerd gezegd. Iedereen dumpt, of iedereen, maar heel veel mensen dumpen hier hun afval in plaats van het oud papier voor Red Stars. Ik woon eigenlijk van de hele buurt dichtstbij. Dus ik heb er ook eigenlijk het meeste last van dan, te zeggen. Wat voor last heeft u ervan? Ja, ten eerste ongedierte, muizen, hoofdzakelijk muizen. Want die heb ik, dit jaar heb ik geen vallen meer gezet, maar vorig jaar heb ik er meer dan 80 gevangen. Dus ja, en op een gegeven moment met het warme weer de reuk. En eigenlijk de grootste angst voor mij is, als de ene valt met dit warme weer, als de ene man loodt, daar brandende lucifer ingooit, dan tot hoever wordt de zaak dan afgefikt. En wat voor gevaar loop ik dan zelf met mijn woning. De gemeente heeft een paar keer de rotzooi opgeruimd. Alleen nu is er al enkele maanden niets meer gedaan. Mensen blijven dagelijks afval dumpen, waardoor de berg maar blijft groeien. Nelly snapt niet waarom mensen hier hun afval illegaal bijgooien. Je kunt zoveel spullen tegenwoordig gratis voor niks. Dus glas, blik, zelfs kleding in de zakken aan de straat. Je kunt gratis je tuinafval naar het milieustation brengen. Nou, je kunt gratis papier, karton hier brengen. Denk de rest, gooi dat in je achtertuin als je er vanaf wilt, maar niet hier. Maar dat gebeurt dus wel. En behoorlijk veel zelfs. Wie het precies doet, weten de buurtbewoners niet. Waarschijnlijk wordt er 's avonds laat of 's nachts veel afval bijgegooid. Maar door wie moet het nu worden opgeruimd? Is het de verantwoordelijkheid van Red Stars of ligt het bij de gemeente? Het ligt zo. Vooropgesteld dat de contacten met de gemeente correct zijn tot nu toe. Maar we hebben natuurlijk een meningsverschil over het feit dat de vergunning voor de container die hier is neergezet geeft aan dat binnen 5 meter rondom de container dat er wat afval dat voor rekening is voor Red Stars. Maar wij vinden het niet normaal dat hier aan de kiosk 1A van alles gedumpt wordt en dat wij daar dan verantwoordelijk voor zijn. Doosjes die er niet helemaal bij horen hebben we altijd opgeruimd. Maar als je ziet wat hier nu neergegooid wordt, dan vinden wij dat gewoon onredelijk om puur aan te geven, ja, binnen 5 meter ben je verantwoordelijk voor alle rotzooi die hier neergegooid wordt. Er is meerdere malen contact geweest met de gemeente. En zij blijven wijzen op de 5 meter die in de vergunning staat, waardoor de verantwoordelijkheid van het afval bij Red Stars ligt. De gemeente wil niet opdraaien voor de kosten van het opruimen. De gemeente heeft nu gedreigd met het opruimen van de spullen door de gemeente zelf. Want ze hebben natuurlijk last van de omwonenden, en terecht natuurlijk, dat de kosten voor rekening van Red Stars komen. Wij willen natuurlijk die kosten niet dragen, want dan verliezen we alleen maar geld als tafeltennisvereniging. En wij willen eigenlijk nogmaals een gesprek met de gemeente, met echte verantwoordelijke man of vrouw, om te kijken van hoe kunnen we hier uitkomen samen. Dus we zeggen niet gemeente, u zoekt het maar uit, maar de gemeente moet ook niet zeggen, Red Stars, je zoekt het maar uit en ruim het maar op. Voor de buurtbewoners is het natuurlijk het meest vervelend. Zij zien de berg afval dan ook het liefst zo snel mogelijk verdwijnen. Ja, voor mijn oplossing is dat het opgeruimd wordt. Door wie, dat maakt mij niks uit, als het maar opgeruimd wordt.
Want ik heb er last van. Volgens de gemeente, die zeggen die hebben waterdicht contract. Maar dat wordt niet aan gehouden. Dus, Hoe dit precies verder afloopt is nog onduidelijk. Red Stars wil het liefst opnieuw in gesprek gaan met de gemeente. Uiteindelijk ligt de oorzaak natuurlijk bij de afvaldumpers. En daarom heeft buurtbewoonster Swinkels nog een laatste advies voor deze mensen. Bewaar je eigen rotzooi in je eigen tuin. En dump dat hier niet. Wat anderen weer op moeten ruimen, ruim je eigen rotzooi op. Afgelopen zondag was de 4e Kunstvladder Kunstmarkt. De organisatie kijkt tevreden terug op het evenement. De kunstmarkt was ook dit jaar gratis te bezoeken. Bezoekers konden in gesprek gaan met de kunstenaar, het werk bekijken en eventueel kopen. In totaal waren er in het centrum 100 kunstenaars te vinden met veel verschillend werk. Onder andere schilderkunst, keramiek, fotografie en beeldhouwwerk waren als kunstvorm vertegenwoordigd. De weersomstandigheden waren ideaal voor de buitenactiviteit. Op de tweede zondag van juli in 2014 wordt de 5e kunstmarkt georganiseerd. De voedselbank blijft groeien. Steeds meer mensen worden getroffen door de economische crisis. Gevolg, zij moeten aankloppen bij de voedselbank. Lange tijd kon Voedselbank Limburg-Noord trots zeggen dat zij geen wachtlijst hanteerde. Echter sinds maart moet ook deze regio eraan geloven. In totaal staan er 30 tot 35 gezinnen op de lijst. Een lastige situatie voor de vrijwilligers. Zij moeten regelmatig mensen op een wachtlijst zetten. Dat is gewoon heel moeilijk. Want wat mijn collega zegt, mensen bellen op het moment dat ze het nodig hebben. En dan moeten ze gewoon nog een aantal weken wachten. En dat is ook een punt waar we echt tegenaan hikken van, ja, dat is gewoon heel lastig. Voedselbank Limburg-Noord helpt op dit moment 170 gezinnen. Dat zijn zo'n 400 mensen in totaal. De voedselbank kan in principe 200 gezinnen helpen, maar krijgt te weinig aanvoer vanuit de supermarkten. Door de groei van het aantal gezinnen dat gebruik maakt van de voedselbank is het werk van de vrijwilligers inmiddels ook veranderd. We hebben het gewoon veel drukker. Vroeger begonnen we om 8:30, maar doen we nu ook om 8:30 beginnen, maar dan zaten we rustig een uurtje koffie te drinken. Er is een periode geweest dat ik tussendoor de krant meebracht van thuis. Dat we tijd hadden om een uurtje de krant te lezen, maar die tijd is echt voorbij. Het is echt van 8:30 tot 3:30 aanpoten nu. Voedselbank Limburg-Noord zoekt naar een oplossing voor de wachtlijst. Zij zijn in gesprek met diverse producenten over meer aanvoer van voedsel. De vrijwilligers hopen dan ook dat de situatie volgend jaar anders is. Mijn grootste wens is dat de voedselbank niet meer bestaat, dat het niet nodig is. Maar dat gebeurt dus niet, maar verder dat die wachtlijst weg is. Dat hopen we allemaal. Van die wachtlijsten lopen echt, dat is gewoon heel moeilijk. Hoe denkt u dat het volgend jaar is? Ik denk dat het volgend jaar nog erger is dan nu. Ik denk dat we nog meer aanmeldingen krijgen, nog meer mensen moeten zien te helpen. Dus we hopen dat we alleen nog maar meer aanvoer krijgen, meer spullen, dat we die mensen ook echt kunnen helpen. En tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot woensdag 12 uur 's middags. Het eerstvolgende journaal is er volgende week dinsdag weer. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het onbewolkt. Het koelt af tot 13 graden. Morgen overdag is het stralend zonnig weer. Het wordt zomers warm met in de loop van de middag een maximumtemperatuur van wel 29 graden. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot volgende week.